thema is echt onze zorgen dat wij meer mensen hier kunnen bereiken op de eilanden. Dus onder andere op Aruba. Dus wij zullen vertellen over al onze subsidiemogelijkheden. We vinden het heel belangrijk om de literatuur daaraan bij te dragen. De literatuur van Aruba, van de eilanden. En wij ondersteunen al aardig wat makers, dus schrijvers, vertalers, leesbevorderende projecten. En de presentatie vandaag, het doel is echt om ons netwerk nog groter te maken, zodat we nog meer projecten kunnen ondersteunen. Thema, wij zijn echt voor boeken. Dus voor boeken of literatuur buiten het boek. Dat kan ook een literair festival zijn rondom boeken. Of activiteiten om kinderen aan het lezen te krijgen. Leesbevorderend, dus bij de bibliotheek of op scholen. Maar het centrale thema is inderdaad echt boeken en het ondersteunen van literatuur. We zien inderdaad in Europees Nederland, maar ook op de eilanden, dat steeds minder mensen lezen. En steeds minder kinderen lezen. Er is enorm veel concurrentie natuurlijk van andere media. Sociale media, streaming. Maar wij weten ook uit onderzoek dat het leesvaardigheid en echt goed kunnen lezen, dat levert zoveel op in iemands leven. Dat kan bijdragen aan iemands carrière, loopbaan, maar ook gewoon het begrijpen van je belastingaangifte. Het begint allemaal bij het lezen van boeken en ook het plezier van lezen. Dus wij hopen dat te kunnen aanwakkeren. Literatuur kan in heel veel vormen. Het kan in een video zijn, het kan in een boek zijn. Dat is natuurlijk de meest klassieke vorm, traditionele vorm. Een script schrijven voor inderdaad. Het begint allemaal met een goed script. Maar het kan ook zijn meer storytelling of spoken word. Dus voordracht, poëzie. Literatuur kan in zoveel verschillende vormen. We ondersteunen stichtingen die inderdaad dat soort activiteiten zouden kunnen organiseren op scholen. Dus dat doen wij ook al. Op sommige eilanden is het al gelukt om organisaties te ondersteunen die echt de klas ingaan. Hier op Aruba een project van Julian Ignacio bijvoorbeeld, Radio Gaga. Waarbij hij inderdaad met scholen, de scholen echt de klassen ingaat om de kinderen te laten lezen. En wij hopen op nog meer van dat soort projecten. We zijn op Aruba. Omdat het Letterenfonds subsidie geeft aan het Caribisch deel van het Koninkrijk, waaronder Aruba. Dus literaire makers en schrijvers en vertalers die kunnen subsidie bij ons aanvragen en literaire organisaties. En we zijn hier vandaag voor een bijeenkomst om aan literaire makers en organisaties en vertalers te vertellen hoe ze subsidie bij ons aan kunnen vragen. We hopen dat we nog meer aanvragen binnenkrijgen. Want sinds 2024 is er subsidie beschikbaar voor het Caribisch deel van het Koninkrijk. Zijn onze aanvraagmogelijkheden verbreed. En aanvragers weten ons al best wel goed te vinden. Maar dat kan echt nog veel meer. Dus we hopen dat mensen nu nog beter geïnformeerd zijn over de subsidiemogelijkheden bij het Nederlands Letterenfonds.